hier hebben we. Hè? Dit is juffrouw. Dus je Mary, de nieuwe onwinst. Ja, om te vakken. Hè? We willen graag een mooi sport hier vakken. Ja. Mijn toetje. Dat is een beetje luchten. Ik ben er mooi opgegroeid. Mijn ouders die hien vroeger al hindes. En ik was even wat vaatjes vakt. In het begin reden we ze. Ik heb vroeger ook wel op les zitten, maar dat hier net zo'n soort succes. Nee. Ik heb meer gevoel dat ik erachter zit. Dan op een of andere manier lijkt dat me toch beter. En daar kan ik dan ook meer van genieten. En ja, sinds 2014 rieden we in de quadrille mooi. De quadrille, dat is een showgroep met 16 Friese hindes die normaal optreedt met de Friese sjees en een span hindes ervoor. Op een kuur worden mooie figuren rieden op muziek en dat is een heel show-element. Ja, het zijn altijd wat losse vlechtjes die we maken. En dan bloeit die maan het mooist. En Hendrikus doet dat niet? Nee, Hendrikus vlecht het net. Dat is net hier. Oh, hier kreeg dat het net hier is. Die vlecht het wel lus, maar dan duurt het al hier wat langer. Ja, nou ja, dan heb ik oorkwaliteiten. Ja, wat zijn die kwaliteiten dan? Ja, nou, ik riet meer. In principe train ik ze. Samen, ik moet wel samen met een vriendin van huis. Dan Marie heeft wat minder tijd. Nou, die past meer op liedje jongen. En die regelt zo de woorden ding, poetst de turen meer, poetst de kaarten altijd, dat die mooi netjes kan binnen. En ik train ze en wij rijden ze voor de shows. Ja, dat is mijn taak meer. In je gearworking, hoe gaat dat? Hartstikke best. Ja, beter kan het. Want hoe is die rolverdeling dan? Nou, ik reed en samen gewoon stil en lotje. Zat er wie is man, zei, backhouden lotje. Nou ja, dat is het, ja. En dat ken ze goed? Heel best. Maar, als er wat is, ik jou Annemarie zet de laai in de hand en dan, ik vertrouw er 100%. Ik ben IC-verpleegkundige op de intensive care in het Antonius ziekenhuis in Snits. Oké, dat is heel wat oors. Dat is heel wat oors, ja. Ja, doe ik maar een heel soort plezier, ja. Maar dit is hobby die een beetje uit de hand is rond. Zo kan je het wel stellen. Als je een hinder hebt, steek je ermee op en je gaat naar de bed. Maar als je van bed komt, furry. Als ik met je uit werk kom, furry, mjukje. Nou ja, jongens van je bed, dan je er nog even bij. Nou ja, zeg je dat zondag in de weekend, heel je terug. Ja. Ja, maar dit is net in je werk. Nee, dit is niet mijn werk. Nee. Normaal, nou ja, ik zit werk in de tuin. Dat is mijn werk en dit is echt puur hobby. Ja. Maar ja, het is wel een hele grote hobby. Het is wel een grote hobby, het is een mooie hobby. Kost voor tijd. Nou, het kost een soort geld, maar klaar. Nou ja, dat heet de verroer. Juist wel mooi ontspannen, losse lintjes, kapkeszakje mooi, eerkens ben mooi naar voren. Die hinders vinden dit prachtig. Dit hebben we wel eens vaker bij het eind. Dan heb ik eens even wat oors, maar dat je altijd maar vreegje, nou ja, dan wordt het op het laatst niks meer. En even ontspanning, dat hinder ik goed. Dus dit proberen we s'nachts wel eens even te maken. Als we het aan tijd hebben en dat waar goed is. Wat koud is dan en het ruimt dan loopt het wel. Ja? Ja, ik ben nog een beetje mooi waarheden. Nee, ik ben net mijn hinderskruid gebracht. Nee, ik ben er eigenlijk maar beginnen. Annemarie die zit op squalen en die moet een soort leren. En dan had hij hier hinders. En die ging s'nachts vaak even een blokje om. Nou ja, dan hier even 10 uur. Dan ging ik vaak mooi. Ja, ik held zit wat nog een keer ik. Dus ik denk, nou, dan heb ik hem eens vregen. Mag ik eens rijden? Nou, dat we hinderskaft gaan rijden. Nou, hij zat het maar stoot. Ik maar eens in proberen.
Daar ga ik naast hem zitten en Sast eigenlijk begint. Hij is fanatiek. Ja, haast nog fanatieker dan dat ik ook ben. Maar dat hindert niks. Nee, leuk. Want je zit al langer bij de quadrille. Ik zit hier 3 jaar langer dan hem. Ik wie er 3 jaar bij. En toen kwam er een plak vrij. En hij zocht een chase, want hij wist dat ik eigenlijk nog net nog te geven wie om op te horen. Dus hij zei met dat chase rijden is mooi. Dus ik moet een chase hebben. Toen hebben we stickers 15 pensioend. En toen had hij die van Walter Brunsma, die jaren dat wij om een chase zochten. Nou, dat ben ik niet eens geworden. Maar er kwam bij dat het dan bij de quadrille moest rijden. Nou, ik zei, daar ben ik in eerste instantie net blij van, want als ik fout ging, dan vervang hij mij thuis. Maar ja, goed, dat last ik me wel weer op. We hebben hier een trainer voor de Friese Proms. Die ben Thomas Dion Fredion. En we trainen voor de hengstenkeuring. Dan rijden wij met chasen. Voor samen publiek rijden. Iets moois is er net. Dat is het mooiste. Ja, hè? Welke shows zijn je maar je dier? We begonnen met vaderpaard. Dat is de eerste show die we mooi rijden. We zijn België geweest, Duitsland. 2-3 shows per jaar. Als je maar een starverhouder ik de Bijls leiden. Puntjes op die nog, want Het is een beetje laat. Het is weer herkend. ik heb wel spanning, ja. Ja, ik hoed er nou nog net bij op, want ik sjur het eerst even hoe het gaat. Maar ja, ik vind het wel spannend. Het is een ploeg, zij alle de noorden dezelfde kant uit. En dat is het hele mooie van deze groep. Het is een hele fijne groep. En de ene is bakker en de andere is boer. Ja maar jongens! Een mooi rustig tempo. Geweldig. Ze doen het goed. Ja, ze doet het goed. Een goede afstand. Het is toch altijd weer een dingetje, hè? Ja, ja hoor. Wat is dat dingetje dan? Nou, je doet het niet zomaar. Hè? Er gaat veel oefening aan vooraf. En ja goed, je hebt muziek, je hebt licht, je hebt publiek. Dus ja. Wij vinden het prachtig om de Friese cultuur voor te zetten. En het is natuurlijk mooi om dat te jaren te doen. En wij zijn de jongsten. Nou, dat is maar mooi, ik. Want hoor vindt haast alle paken en beppen. Die ben er al een heel soort, paken en beppen. Maar dat er wij jonge mensen de moed hebben om dit mee te doen. Want joh, die zitten er volop in het werk. Dus die moeten, er binnen oude boeren die hebben het van vroeger nog allemaal opgarren. Maar de jonge mensen die moeten het ook allemaal maar hebben. Hè? Een spansje heen dus, het Fries kostuum, een mooie sjees. Tijd moet je voor soms of voor eens optreden. Dat we 1 of 2 keer in een week trainen. Nou, dat moet allemaal maar gebeuren. Dan moet je daar met jouw rituig en met jouw hinders heen. Maar dat is fantastisch. Hoe ging het? Ja, best. Ja, best tevreden? Ja, is best het wat. Dik tevreden. Oh jongens. Ja, ben ik leuk voor. Mooi spannend uit. Ik vind het best. Ja, let me in hier. Kom maar jongens.